In Nederland zijn er zo'n 4 miljoen mantelzorgers, waarvan er ongeveer 4300 in Venray actief zijn. Omdat zij zich veel inzetten voor een zorgbehoevende medemens, bood Rotary Club Venray een speciale brunch aan. Nou, je weet wellicht, mantelzorgers zijn dag in, dag uit, week in, week uit, soms jarenlang bezig om hulpbehoevende naasten, dat kan een familielid zijn, maar dat kan ook een goede vriend zijn, proberen ze te ondersteunen. En om hun eens een keer te ontlasten en ervoor te zorgen dat wij ze een keer lekker in het zonnetje zetten, daarvoor is deze mantelzorgbrunch. Voor de 13e keer organiseerde de Rotary deze brunch. Inmiddels hebben ze daar zelfs een zwarte en een witte brigade voor. De zwarte brigade, die zie je hier. Dit zijn de mensen die soep schenken, die koffie bijschenken. En de witte brigade zijn de mensen die in de keuken alles voorbereiden. Nou, om dat altijd in goede banen te leiden is inderdaad een organisatie nodig. Maar dat hebben wij in de loop der jaren helemaal mooi doorontwikkeld in een prachtig draaiboek wat we hebben liggen. En dan vraagt hij, hoe is het? Kun je nog altijd in de kelder bij het spek? De keuken was het terrein voor onder andere chef-kok Mart Kusters. Zijn team bereidde de maaltijden voor de 157 gasten. We zijn gisteren al begonnen met voorkoken en vandaag is het eigenlijk een makkie, want dat is het gewoon nog afwerken verder en zorgen dat de mensen op tijd op de tafel geserveerd krijgen. En wat krijgen de mensen geserveerd? Nou, we hebben dit jaar gekozen voor een runderbouillon met een groentegarnituur en dan als hoofdmaaltijd gehaktballetjes in tomatensaus en kip in champignon roomsaus en als toetje, dat is een bavaroisje op basis van speculaaskruiden. Voor de Rotary Club is het een fijne activiteit om de mantelzorgers te kunnen verwennen. Het mooie is ook, wij vinden het heel leuk om deze mensen eens een keer in het zonnetje te zetten, om ze te helpen. Maar het samen doen binnen onze eigen club, want we zijn hier toch met een 25, 30 mensen, denk ik, is ook heel leuk, hè? Want daardoor zijn we gezamenlijk met een mooie activiteit bezig en dat verbindt onszelf ook weer enorm. En verbinding is toevallig ook het thema wat ik dit jaar met onze Rotary Club in het vaandel heb gezet. Een speciale gast die middag was Prins Frank. Hij doneerde het bedrag van €444 dat tijdens zijn prinsreceptie is opgehaald aan de mantelzorgers. Op deze manier kwam het thema mantelzorg doe je samen geheel tot zijn recht. Is alles goed, ook mijn villa aan het strand. Maar ik zou soms willen ruilen met jou, voor mijn oude hazeland. Maar ik zou soms willen ruilen met jou, voor mijn oude hazeland.